De biel stieg op, tegen de Luudgriese, hemel boven Londen, wankelend, in de onervaren handen van de bijl. Beneden knielde een klein figuurtje, op het ruwe, houten schavot, het bruine haar ontsnappend, aan de witte kap die haar hoofd bedekte. Jane Grey was slechts 17 toen het koude ijzer haar nek voor de laatste keer raakte, maar haar ware executie was veel eerder begonnen, op 14-jarige leeftijd, toen de eerste onzichtbare ketenen van verraad zich om haar heen sloten als hongerige klauwen. Het was de winter van 1550 toen Lady Jane Grey voor het eerst de ijskoude gangen van Bradgate Park betrad, haar familielandgoed in Leicestershire, zonder te weten dat elke stap haar dichter bij een dodelijke val bracht, geweven door degenen die haar hadden moeten beschermen. De kou drong door de oude stenen, maar het was niets vergeleken met het ijs dat zich begon te vormen rond haar lot. Haar ouders, Henry Grey, hertog van Suffolk, en Francis Brandon, rechtstreekse afstammeling van Hendrik V, observeerden hun dochter met ogen die niet haar welzijn, maar haar politieke waarde berekenden. Voor hen was Jane geen kind, ze was een kostbaar bezit, een gouden pion in een zaakspel gespeeld met mensenlevens. De opvoeding van Jane was meedogenloos vanaf haar vroegste jaren. Terwijl andere meisjes van haar leeftijd in de tuinen speelden, ontrafelde zij teksten in Latijn, Grieks en Hebreeuws, onder de strenge supervisie van John Aylmer, haar tutor. De woorden van Roger Ascham, humanist en pedagoog uit die tijd, weerklonken nog steeds door de gangen. Ik heb nooit een zo briljante geest gezien gevangen in zo'n jong lichaam. Maar die briljantheid zou haar vloek worden. Elk boek dat ze las, elke taal die ze beheerste, elk vers dat ze reciteerde, was een nieuwe draad in de strop die zich om haar nek aantrok. De dagen van Jane werden beheerst door een routine die langzaam haar kindertijd vernietigde. Ze stond op voor het aanbreken van de dag, toen de sterren nog zwakjes flonkerden aan de donkere hemel, en wijde zich aan haar studie totdat het natuurlijke licht volledig verdwenen was. Haar vingers, nog klein en delicaat, hielden pennen vast die te zwaar waren voor haar handen, terwijl ze theologische essays schreef, terwijl andere kinderen over de velden renden. De stilte van haar privébibliotheek werd alleen onderbroken door het gekrabbel van de pen op het perkament en het verre geluid van gelach dat haar nooit omvatte. Francis Brandon, haar moeder, observeerde haar dochter met een mengeling van trots en kilte die het bloed deed stollen. In haar brieven aan het hof, later ontdekt in de archieven van Hatfield House, schreef Francis: Jane maakt fantastische vorderingen in haar studies. Ze zal een waardige echtgenote zijn voor elke prins die haar wenst. De woorden verraden de wrede waarheid. Jane werd niet gezien als dochter, maar als investor. Elke maaltijd, elke jurk, elk uur van Baylis werd berekend om haar waarde op de huwelijksmarkt van de adel te maximaliseren. De eerste echte marteling begon toen Jane 14 werd. John Dudley, hertog van Northumberland, en de machtigste man van Engeland, na de jonge koning Edward V, begon Bradgate Park met een verontrustende regelmaat te bezoeken. Zijn ogen, koud als rivierstenen, bestudeerden Jane met dezelfde intensiteit als waarmee een goudsmid een zeldzame edelsteen onderzoekt. Tijdens deze bezoeken leek het hele huis de adem in te houden. De bedienden bewogen zich als geesten door de gangen, en zelfs de honden vermeden te blaffen. Dudley arriveerde altijd bij het vallen van de avond, wanneer de schaduwen zich als skeletachtige vingers uitstrekten door de zalen. Zijn zwarte koets, getrokken door even donkere paarden, kondigde zijn aanwezigheid aan met het sinistere gekraak van de wielen op het grind. Jane werd opgeroepen naar de grote zaal, waar ze stijf zat op een stoel die te hoog was voor haar voeten om de grond volledig te bereiken. Dudley sprak met haar ouders in lage tonen, maar zijn woorden sneed door de lucht als messen. Het meisje zal perfect aan onze doelen voldoen. Het plan dat zich ontvouwde in de gefluisterde gesprekken tussen Dudley en Jane's ouders was van een verfijnde wreedheid. Edward V, Jane's neef en koning van Engeland,
stierf langzaam aan tuberculose. Zijn nachtelijke hoest weer klonk door de gangen van Greenwich Palace, als voorboden van de dood. Dudley, de facto regent van het koninkrijk, wist dat de dood van de koning de opkomst van Maria Tudor, de katholieke dochter van Hendrik Evfont, op de troon zou betekenen. Voor een radicale protestant als Dudley betekende dit niet alleen het einde van zijn macht, maar mogelijk ook zijn eigen executie. De oplossing was duivels eenvoudig: de stervende Edward vervist, manipuleren om de koninklijke opvolging te wijzigen, en Jane Grey als zijn erfgename aan te wijzen. Jane, de nicht van de koning en een toegewijde protestant, zou de redding zijn van de religieuze hervormers. Maar er was een probleem: Jane moest getrouwd zijn om de opvolging te legitimeren, en Dudley had de perfecte bruidegom in gedachten, zijn eigen zoon, Guilford Dudley. De tweede fase van Jane's marteling begon in de lente van 5. Jane, die had gedroomd van trouwen uit liefde, zoals ze las in hoffelijke romans, ontdekte dat ze zou worden uitgehuwelijkt aan een jongeman die ze nauwelijks kende. Guilford Dudley was knap, maar zijn schoonheid had iets kunstmatigs, als een zorgvuldig gebeeldhouwd masker. Zijn ogen waren leeg van enige oprechte warmte, en zijn gelach klonk geforceerd als de echo van een dode vreugde. Tijdens de voorbereidende ontmoetingen observeerde Jane Guilford met een mengeling van nieuwsgierigheid en toenemende afschuw. Hij sprak alleen over kleren, paarden en feesten, en toonde een edelheid die in vreed contrast stond met haar strenge opvoeding. Wanneer Jane probeerde te praten over theologie of filosofie, geeuwde Guilford openlijk of veranderde hij van onder. In haar dagboek, eeuwen later gevonden in de archieven van de Tower of London, schreef Jane met haar nog kinderlijke handschrift: hoe kan ik iemand liefhebben die niet eens de woorden begrijpt die uit mijn mond komen? Het huwelijk werd in mei 15 voltrokken, in een ceremonie die meer op een begrafenis dan op een feest leek. De koninklijke kapel van Sint-Jacobs was versierd met witte bloemen, maar die leken te verwelken onder het gewicht van de drukkende atmosfeer. Jane liep door het gangpad in haar witte satijnen jurk, maar elke stap klonk als een rouwmars. Haar handen trilden zo erg dat ze het boeket nauwelijks vast kon houden, en haar gezicht was zo bleek als kaarsvet. De gasten fluisterden met elkaar, niet over de schoonheid van de bruid, maar over de vreemde haast waarmee de ceremonie werd voltrokken. Thomas Cranmer, aartsbisschop van Canterbury, leidde de ceremonie met zichtbare tegenzin. Zijn woorden klonken hol in de benauwde lucht van de kapel. Toen het moment van de geloften aanbrak, was Jane's stem zo zacht dat weinigen haar konden verstaan. Guilford, op zijn beurt, reciteerde zijn woorden met de onverschilligheid van iemand die een inventaris leest. De voltrekking van het huwelijk die avond werd jaren later door een van Jane's hofdames beschreven als een ontmoeting tussen twee reeds dode zielen. Jane, die op 14-jarige leeftijd nog stiekem met poppen speelde, werd gedwongen de bruutrealiteit van het huwelijksleven onder ogen te zien, zonder enige emotionele voorbereiding. Guilford, verwend en onrijp, behandelde haar minder als een echtgenote dan als een verworven bezit. In de maanden die volgden, verwelkte Jane zichtbaar, verloor ze gewicht en ontwikkelde ze een ziekelijke bleekheid die zelfs haar voogden alarmeerde. Terwijl Jane zich probeerde aan te passen aan het huwelijksleven, lag Edward vervist op sterven in Greenwich Palace. De jonge koning, slechts 15 jaar oud, hoestte bloed op de ijskoude nachten van de Engelse zomer. Zijn artsen, machteloos tegen de woekerende tuberculose, voerden aderlatingen uit die hem alleen maar zwakker maakten. Dudley bezocht de stervende koning dagelijks, fluisterde hem in het oor over de gevaren van een katholieke restauratie onder Maria Tudor. In zijn afnemende heldere momenten werd Edward vervist overgehaald om het document te ondertekenen dat het lot van Jane voor altijd zou veranderen. De wijs voor de successoon. Dit perkament, bevlekt met het koortszweet van de stervende koning,
benoemde Jane Grey tot zijn rechtmatige opvolgster, voorbijgaand aan de rechten van zijn halfzusters, Maria en Elizabeth. Toen Dudley die noodlottige avond de koninklijke kamer verliet, droeg hij niet alleen een document, maar ook Jane's doodvonnis in zijn handen. Edward vervist hier op een verstikkend hete middag. Zijn laatste momenten werden door Hugh Latimer, zijn kapelaan, beschreven als een langzame agonie, gekenmerkt door koortsstromen. De koning riep om zijn overleden moeder, Jane Seymour, en smeekte om vergeving voor zonden die alleen zijn verstoorde geest begreep. Toen de stilte uiteindelijk over Greenwich Palace viel, begon de wanhopige race om het lot van Engeland te beheersen. Dudley liet Jane onmiddellijk halen. Ze was in Sion House, een hertogelijk huis in Middlesex, aan het herstellen van een lichte ziekte, toen de boodschappers aankwamen. De jonge vrouw, die nog geen 17 jaar oud was, kreeg te horen dat haar neef was overleden en dat zij nu koningin van Engeland was. Jane's reactie was puur afschuw. Ze viel ter plekke flauw en stortte zwaar neer op de stenen vloer van de hal. Toen ze bijkwam, werd Jane omringd door gezichten die haar met zakelijk belangstelling bestudeerden. Dudley zijn kinderen, verschillende lagere edelen, ze keken haar allemaal aan als gieren die wachten op het moment om een karkas aan te vallen. Ik kan geen koningin zijn, fluisterde Jane, haar stem brak als glas. Ik heb geen recht, Lady Maria is de rechtmatige erfgename, maar haar woorden vielen in dove mansoren. Het mechanisme van verraad was al in werking, en zij was slechts een tandwiel in een machine die haar zou vernietigen. Op dit cruciale punt in ons verhaal is het belangrijk om even stil te staan en te reflecteren over hoe verhalen, zoals die van Jane Grey, ons verbinden met de diepste complexiteiten van de menselijke natuur. Als je deze reis door de geschiedenis net zo fascinerend vindt als ik, vergeet dan niet je te abonneren op het kanaal en het belletje voor meldingen te activeren. Deze door de tijd vergeten verhalen verdienen het om verteld te worden, en jouw gezelschap in deze exploratie van de meest sombere en onthullende momenten van de mensheid maakt het mogelijk om te blijven verhalen, brengen die uitdagen, ontroeren en ons begrip van de wereld transformeren. Samen kunnen we ervoor zorgen dat verhalen, zoals die van Jane, nooit vergeten worden. De kroning van Jane was een groteske farce die op 10 juli in Fidia werd opgevoerd. De Tower of London, die binnen enkele dagen haar gevangenis en executieplaats zou worden, diende als decor voor de meest zielige ceremonie in de Engelse geschiedenis. Jane werd gekleed in robes die te zwaar waren voor haar magere lichaam. De kroonjuwelen leken gouden kettingen die haar en een onvermijdelijk lot bonden. Toen de kroon op haar hoofd werd geplaatst, wankelde ze onder het gewicht en had ze steen nodig om niet te vallen. Tijdens de kroning huilde Jane stilletjes, de tranen rolden over haar bleeke wangen en vlekten het rijstpoeder dat haar een majestueuze uitstraling moest geven. De weinige aanwezige edelen wisselden ongemakkelijke blikken uit. Velen waren al bezig na te denken hoe ze zich voor het te laat was van de farce konden distancieren. De aartsbisschop zelf, die de ceremonie leidde, leek elk moment klaar om te vluchten, maar de echte tragedie was pas begonnen. Terwijl Jane in de Tower of London werd gekroond, verzamelde Maria Tudor haar troepen in East-Anglia. De dochter van Hendrik Vatief, verre van het accepteren van de staatsgreep, toonde de ijzersterke vastberadenheid die ze van haar vader had geërfd. Binnen enkele dagen marcheerden duizenden soldaten onder haar vaandels, edelen verlieten Dudley massaal, en de protestantse droom van een gecontroleerd koninkrijk begon in te storten als een kaartenhuis. Jane was slechts 9 dagen koningin, 9 dagen van absolute terreur opgesloten in de Tower of London.
Haar koninklijke verblijfplaats was luxueux, maar zij zag het als gouden kooien. De ramen beschermd door ijzeren tralies boden alleen uitzicht op de binnenplaats, waar de schavot voor executies werd opgericht. Tijdens de slapeloze nachten hoorde Jane de verre geschreeuw van gevangenen, die in de onderste kerkers werden gemarteld, en elk geluid deed haar huiveren bij de verwachting van haar eigen lot. Id Guilford, haar echtgenoot, toonde zijn ware aard tijdens deze kritieke dagen. In plaats van troost te bieden aan zijn angstige vrouw, gaf hij haar de schuld van de wanhopige situatie waarin ze zich bevonden. Tijdens een bijzonder heftige ruzie, bijgewoond door bewakers van de toren, schreeuwde Guilford: als je een echte koningin was, zouden we niet in deze situatie zitten. Jane, uitgeput, zowel fysiek als emotioneel, huilde alleen maar stilletjes, tegen de koude stenen muur gedrukt. De val van Jane was even snel als haar opkomst. Op 9 juli 1570, slechts 9 dagen na haar kroning, verklaarde de geheime raad die haar had gesteund Maria Tudor tot rechtmatige koningin. Jane werd van het besluit op de hoogte gebracht door Thomas Cranmer, die haar nauwelijks in de ogen kon kijken. Dank u dat, murmelde Jane, de kroon met trillende handen van haar hoofd verwijderend. Ik had hem nooit moeten dragen, maar Jane's dankbaarheid voor haar bevrijding van de last van het koningschap duurde niet lang. Maria Tudor, hoewel aanvankelijk geneigd tot clemency, stond onder enorme druk van haar katholieke raadgevers om een voorbeeld te stellen aan de protestantse verraders. Jane en Guilford werden beschuldigd van hoogverraad, een misdaad die slechts één straf kende, de dood. Het proces van Jane was een schijnvertoning die de vreedheid van het Tudoriaanse rechtssysteem blootlegde. Gehouden in de Guildhall in Londen in november 1570 werd het proces gevoerd voor rechters die het vonnis al hadden bepaald, voordat ze de bewijzen hadden gehoord. Jane, gekleed in het zwart als een weduwe in spe, zat met een waardigheid op de beschuldigdenbank die zelfs haar vijanden imponeerde. Toen ze naar haar schuld werd gevraagd, antwoordde Jane met een ontluisterende eerlijkheid: ik geef toe dat de daad van mij was, hoewel het niet mijn bedoeling of wens was om de kroon te aanvaarden. Maar aangezien u dit hoogverraad acht en ik onderworpen ben aan de wet, kan ik niet ontkennen dat ik een overtreder tegen de wet van de koningin ben geweest, hoewel ik nooit de bedoeling had om een overtreder te zijn. Haar woorden weerklonken door de rechtbank als een veroordeling van de volwassenen die haar jeugd voor politieke doeleinden hadden gemanipuleerd. De uitspraak werd met een macabre plechtigheid voorgelezen. Jane zou verhangen, getrokken en gevierendeeld worden, de traditionele straf voor hoogverraad. Maar Maria Tudor, in een demonstratie van relatieve genade, veranderde de straf in onthoofding, een dood die als eervol werd beschouwd voor iemand van koninklijk bloed. Jane ontving het nieuws met een bovennatuurlijke kalmte, alsof ze al maanden eerder afscheid van het leven had genomen. Gedurende de maanden die volgden op het proces, leefde Jane in de Tower of London als een ter dood veroordeelde gevangene die op haar executie wachtte. Haar verblijfplaats was comfortabel, een appartement met 2 kamers met uitzicht op de tuin van de toren, maar het fysieke comfort verzachtte de geestelijke kwelling niet. Ze wist dat elke dageraad de laatste kon zijn, elke maaltijd een stille afscheidsgroet aan het leven. De ware tragedie van deze laatste maanden was Jonas' psychologische transformatie. De heldere en geleerde jonge vrouw, die ooit theologie debatteerde met de grootste intellectuelen van haar tijd, begon zich terug te trekken in een steeds kleiner innerlijk universum.
Ze bracht uren door met het bestuderen van de ijzeren tralies van haar raam, het observeren van vogels, die vrij vlogen buiten de muren van de gevangenis. Haar dienstmeisjes melden dat ze vaak tegen zichzelf praatte, imaginair gesprekken voerde met overleden auteurs, wier werken ze in haar jeugd had gelezen. De winter van 50 September was bijzonder vreed voor de gevangenen van de toren. De kou drong door de stenen muren heen en Jane ontwikkelde een aanhoudende hoest die haar voortdurend aan haar sterfelijkheid herinnerde. Haar handen, ooit bedreven met pen en inkt, werden trillerig en zwak. Het haar dat in haar kindertijd scheen als gepolijst koper, verloor zijn glans en begon uit te vallen in verbleekte lokken. Gedurende deze periode schreef Jane uitvoerig brieven aan haar familie, theologische overdenkingen en wat mogelijk de eerste schetsen van haar memoir waren. Deze geschriften, eeuwen later ontdekt in de archieven van de toren, onthullen een geest die wanhopig worstelde om betekenis te vinden in een bestaan dat een langdurige nachtmerrie was geworden. In een bijzonder ontroerende brief aan haar voormalige gouvernante schreef ze: soms vraag ik me af of mijn hele leven slechts een vreselijke droom is geweest en of ik binnenkort zal ontwaken om mezelf weer kind te vinden in Bradgate, met niets dan boeken en bloemen om me zorgen over te maken. De executie van Jane werd uiteindelijk bevolen in februari, Meisje 70, maar de ontdekking van een protestantse samenzwering die van plan was haar op de troon te herstellen. Hoewel Jane geen kennis had van het plan, ze was strikt geïsoleerd in de toren, vormde haar loutere bestaan een politiek risico dat Maria Tudor zich niet langer kon veroorloven. De executieorder werd getekend op een ijskoude winterochtend, de inkt nog nat toen de bewakers Jane van haar lot kwamen informeren. Jane reactie op het nieuws was een verontrustende sereniteit. Ze luisterde zwijgend naar de aankondiging, haar handen gevouwen in haar schoot als een welgemanierd kind. Toen de officier klaar was met het voorlezen van de order, vroeg Jane eenvoudigweg: wanneer? Morgen bij zonsopgang, uwe majesteit, was het antwoord. Jane knikte eenmaal en ontsloeg de man met de waardigheid van een echte koningin. Jane's laatste nacht werd doorgebracht in gebed. Ze weigerde kalmerende middelen die door haar bewakers werden aangeboden en verkoos haar laatste uren met een heldere geest tegemoet te treden. Ze bracht de nacht door met het schrijven van afscheidsbrieven aan de ouders die haar hadden verraden, aan de echtgenoot die haar nooit had liefgehad, aan de leren die haar heldere geest hadden gevormd. In elk woord was er een berusting die dieper sneed dan elke klacht. Aan haar jongere zus Catherine schreef Jane: lief zus, wanneer je deze brief leest, ben ik al vertrokken naar een plek waar geen pijn meer is. Bid dat je in het leven het geluk vindt dat mij is ontzegd en herinner je altijd dat onze waarde niet wordt gemeten aan de tronen die we bekleden, maar aan de goedheid die we in de wereld achterlaten. De ochtend van Sevan brak bewolkt en koud aan. De Tower of London lag stil, gehuld in een dikke mist die alle geluiden leek te absorberen. Jane werd wakker voor zonsopgang, hoewel ze nauwelijks had geslapen. Haar laatste voorbereidingen waren eenvoudig: een zwarte fluwelen jurk, een wit mutsje dat haar maagdelijkheid symboliseerde en een klein gebedenboek dat ze sinds haar jeugd bij zich droeg. Toen de bewakers haar kwamen halen, zat Jane op een stoel bij het raam, de eerste zonnestralen door de ochtendmist zag snijden. Ze stond op met een gratie die zelfs de hardvochtige mannen
die haar zouden escorteren, imponeerde. Ik ben klaar, zei ze, en haar stem trilde niet. De wandeling naar het schavot was kort, maar leek een eeuwigheid te duren. Jane liep met gepaste tred, haar hoofd omhoog in stille uitdaging tegen het lot dat haar te wachten stond. Het binnenplein van de tower was leeg, behalve voor een kleine groep officiële getuigen. Maria Tudor had bevolen dat de executie privé zou zijn, het publieke schouwspel van de dood van een jonge vrouw, die velen nog steeds onschuldig achten te sparen. Het schavot was nachts gebouwd, een laag platform van ruw hout, bedekt met stro om het bloed te absorberen. De bijl van de bel loonde tegen een eikenblok, zijn gepolijste lemmet weerspiegelde het zwakke ochtendlicht. Jane observeerde de voorbereidingen met bijna academische interesse, als ze een bijzonder complex meetkundig probleem bestudeerde. Dr. John Feckenham, een katholieke kapelaan gezonden door Maria Tudor, wachtte Jane op het schavot. Hij had de afgelopen dagen geprobeerd haar tot het katholiekidef te bekeren. Maar Jane was tot het einde toe trouw gebleven aan haar protestantse geloof. Toen ze de houten treden opklom, deed Feckenham een laatste poging. Lady Jane, er is nog tijd om uw ziel te redden. Jane keek hem aan met ogen die veel ouder leken dan haar 17 jaar. Mijn ziel is al gered, pater. Het is mijn lichaam dat ik niet kan redden. Jane richtte zich vervolgens tot de aanwezige getuigen. Haar stem helder en vastberaden, sneed door de koude ochtendlucht. Goede mensen, ik ben hier gekomen om te sterven, en volgens de wet is bepaald dat ik zo moet sterven, en daarom zal ik de dood geduldig ondergaan. Ik bid dat goede koningin mogen sparen en haar een lang koningschap over u schenken, want een vriendelijker of barmhartiger persoon heeft nooit bestaan. En hoewel ik gedwongen ben deze dood te ondergaan, vanwege mijn eigen misdaad, vraag ik u getuige te zijn dat ik sterf als een ware christen, en dat ik er volledig op vertrouw dat alleen door de verdiensten van Christus Jezus, mijn verlosser, ik zal worden gered. Jane's woorden weerklonken door het stille binnenplein als een rouwklacht. Verschillende getuigen begonnen openlijk te huilen, niet in staat hun kalmte te bewaren, aangezichts van de waardigheid van de jonge veroordeelde. Zelfs de bel, een man die jarenlang criminelen had terechtgesteld, leek voor het eerst in zijn carrière te aarzelen. Jane knielde vervolgens naast het blok, maar het blinddoek dat haar ogen had moeten bedekken, gleed uit haar trillende handen. Voor een moment leek haar kalmte te wankelen, terwijl ze blind tastte naar het blok. Waar is het? Vroeg ze, en voor het eerst toonde haar stem tekenen van de angst die ze moet hebben gevoeld. En van de bewakers leidde haar handen zachtjes naar de juiste positie. Haar laatste woorden werden gefluisterd in een gebed. Heer, in uw handen leg ik mijn geest. Daarna legde ze haar hoofd op het blok, haar dunne, bleke nek blootleggend, die zo kort de last van een kroon had gedragen. De bijl viel met een dof geluid, dat door de muren van de tower weergalmde, als een verre donder. Jane's lichaam schrok in mouw, en werd toen onbeweeglijk. Het bloed, rood als zomerrozen, stroomde langzaam over het stro, vormend patronen die leken op verwelkte bloemen. De stilte die volgde was absoluut. Niemand bewoog lange tijd, alsof de hele wereld stilstond om de dood te betreuren van een jonge vrouw, wiens enige misdaad het was om in de verkeerde familie, in de verkeerde tijd, geboren te zijn.
Toen de bewakers eindelijk naderden om het lichaam op te halen, klonken hun voetstappen als rout aan tams op de oude stenen. 470 jaar na haar dood bleef Jane Grey een krachtig symbool van geïnstitutionaliseerde onrechtvaardigheid en de verschrikkelijke prijs van buitensporige ambitie. Haar verhaal weerklinkt door de eeuwen heen als een eeuwig geklag om verloren onschuld, een stil getuigenis van hoe macht niet alleen degenen die het uitoefenen corrompeert, maar ook degenen die in zijn dodelijke raderen terechtkomen. In recent ontdekte documenten in de archieven van Hatfield House onthullen brieven van Jane aan haar zus Catherine de diepte van haar begrip van haar eigen lot. Lief zus, schreef ze enkele dagen voor de executie, wie niet om mij wanneer ik weg ben, want ik zal eindelijk bevrijd zijn van de ketenen die mij hebben gegrepen, sinds ik leerde lezen. Misschien vind ik in de dood de rust die het leven me heeft ontzegd. Deze woorden geschreven door een hand die niet van angst trilde, maar van een verdriet dat te diep was voor tranen, onthullen een volwassenheid die werd afgedwongen door de tragedie. De erfenis van Jane Grey oversteekt de grenzen van haar tijd om rechtstreeks tot het hart van de menselijke conditie te spreken. In elke generatie die sinds haar dood voorbij is gegaan, vinden we echo's van haar verhaal. Jongeren vernietigd door de ambitie van volwassenen, onschuldigen geofferd op politieke altaren, heldere levens die uitdoven voordat ze volledig konden bloeien. Jane is het eeuwige gezicht geworden van de verraden jeugd, het blijvende symbool van hen die met hun bloed betaalden voor de machtstromen van anderen. Wanneer we de laatste momenten van Jane Grey overdenken, een 17-jarige die knielt op een koud schavot, gebeden mompelend, terwijl de bijl zich tegen de grijze Londens hemel verheft, worden we gedwongen om ongemakkelijke waarheden onder ogen te zien over de aard van macht en de prijs van ambitie. Haar dood was niet alleen het einde van een leven, maar de kristallisatie van een universele waarheid dat het in alle tijden, overal, altijd de onschuldigen zijn die de hoogste prijs betalen voor de dodelijke spelletjes van degenen die zichzelf hun superieuren achten. De Tower of London staat nog steeds, zijn oude stenen doordrenkt met de herinneringen aan alle tragedies die het heeft gezien. En ergens tussen zijn sombere muren weerklinkt de echo van Jane Grey's laatste woorden nog steeds als een eeuwige beschuldiging tegen degenen die kinderen tot pionnen maken en jonge levens offeren op het altaar van politieke ambitie. Heer, in uw handen leg ik mijn geest, woorden die door de eeuwen heen sneden als een scherp mes, ons eraan herinnerend dat zelfs in de diepste duisternis de menselijke waardigheid kan schijnen met een licht dat geen tirannie kan uitdoven. Jane Grey stierf zoals ze haar laatste maanden had geleid, met een gratie die haar builen deed blozen en een moed die haar leeftijd verre te boven ging. In haar dood bereikte ze een onsterfelijkheid die geen enkele kroon haar had kunnen schenken, en werd ze niet alleen een historische figuur, maar een eeuwige symbool van de weerbaarheid van de menselijke geest tegenover de meest brute onderdrukking. En misschien is dat wel haar ware overwinning, terwijl de namen van haar builen verbleken in het stof der eeuwen, bleef de hare schijnen als eenzame ster aan de donkere hemel van de geschiedenis,
ons eraan herinnerend dat zelfs in de donkerste uren van de mensheid het licht van waardigheid nooit volledig dooft.